Televidente, feliz noite e bem-vindo em outro programa Rumbo de Nos Compás. Meu nome é Germão de Lima e eu estou reemplazando a colega Ayanet. Tem o programa Jawe, nós também temos informação super interessante para você. Riba é Mulina di Bientu, aqui na Playa Kanoa. Lá nós tiramos vista, riba é o último desenvolvimento que está tomando lugar aqui na Playa Kanoa. Trucks. En ze hebben zo hard doorgewerkt dat ze zijn nu aan het afmaken. De laatste stop gaat er nu in. The wind turbines on Playa Kanoa will be here for at least 15 years. They have a lifetime of 15 years. They're the newest generation of wind turbines, the most modern wind turbines that are on the market at the moment. They are completely computer driven and will be connected to the Aqualectra grid. Aqualectra has a computer system that it can see exactly how much energy the turbines are delivering at any given time. And from England, London in fact, we have a system that forecasts the wind in Curacao and tells Aqualectra every hour how much wind is going to be coming through the wind turbines, so Aqualectra knows how much energy it will be getting from the wind turbines. Wind turbines deliver about 108 gigawatt hours. For people that do not know how much that is about enough electricity for 35,000 homes on Curacao. They will be delivering about 20% of all the electricity that Curacao uses. To build the wind farm, we are doing it in a record time. We are working nights and the wind farm will be ready in 150 days. We have had a lot of wind the past few weeks, which has made it difficult to hoist all the parts up to the wind tower. So we are running a little bit behind schedule. I think we're about 7 days behind schedule at the moment. The wind turbines are a very good addition to the energy mix of Curacao. First of all, obviously they are clean energy, and by having the wind turbines here, we save about 70,000 tons of carbon dioxide going into the atmosphere every year that would have gone into the atmosphere from the diesel generators. That we save, so that means less pollution. But what is important, the wind turbines, because we have so much wind on our island, the wind turbines generate electricity at about half the price that it costs Aqualectra to generate electricity, which for the public of Curacao is very interesting, of course. Televidente, por agora de edição passada, nos ilustrar a Bishita do presidente de Haiti, Michel Martelly, aqui na Corsau. Durante a Bishita aqui, o presidente Martelly a Bishita o depósito de turbina de Bientu aí na New Haven. O motivo para a Bishita aqui é que o Haiti também tem interesse em produção de energia alternativa na Haiti. We have the old turbines being taken off. As you know, Curacao has been doing wind energy for the last 15 years. Those were deltas, and now we're getting the new 30 megawatt. It's going to be Vesta, the new one.
Vice-presidente Gerrit Schotte também a Bishita aqui na Parke di Bientu na Playa Kanoa. Essa aqui para revisar o trabalho na kuta que dá assim para o que te trata in Mulina di Bientu. Anders zou het doorgaan. Dit is de vijfde. Dit is de vijfde, ja. Hier op, En hoe gaat het op Terracora? Hetzelfde? Ja, goed. We zijn hard druk bezig daar. Dit is super snel hoor, 150 dagen. Vai, boa noite. Links van staal in, 3 meter diep. En daar worden de masten aan vastgebouwd. Gigantische klus natuurlijk om zo'n hele grote mast precies daarop te krijgen met die bouten. Het mag maar 3 mm verschil zijn. 3 mm. Ja, het is al 4 keer goed gegaan. Ja. Dus precise work. Very precise work. Ja. Like horses. Het is ook enthousiasme hè? Ja. Met het hele proces. En het proces, ze weten ook wat het betekent. Hè? Ja. Want ze horen het daarbuiten. Ja. Er is veel publiciteit eromheen. Ja, precies. Het gaat heel goed. Ja, Maar nu heb ik een andere klusje. Het is niet wind of zonne-energie produceren. Ja. Het is hoe ik het kan bewaren. Om het later te kunnen gebruiken. Oké. Dat is mijn kunstje nu. Ja? Batterijen? We zijn bezig. Nee. Batterij is niet de oplossing. Pompen met water. Ja. Ik heb dat in Zuid-Afrika gedaan. Dan pompen we water naar boven. Omhoog en daar naar beneden. Ja. Nou, hoe hebben jullie dat gedaan? Met een dijk? Nee, ze hebben een berg. En dan pompen we naar boven. Ja. En dan een dam daarboven. En dan loopt het naar beneden. Dat zijn we ook aan het denken. Ja. 14 hectare op een terrein. Ja. En dan daarboven water 10 meter diep. Ja. Daar heb ik 40 megawatt. Ja. 10 uur. Ja. En wanneer ik de stroom nodig heb, laat ik gaan. Ja. Dus wat ze nu gaan doen is, ze hebben het beton er nu in gedaan en nu moeten ze het afvlakken en dan moeten ze het nat houden. Oké. Een speciale beton, want binnen in de kern kan het 100 graden warm worden. Oké. Als het te warm wordt van binnen, Dan? de buitenkant koelt af, krijg je scheurvorming. En hoe houden ze het koud? Hè? Hoe houden ze het koud? Nee, ze hebben een vertrager erin zitten, dat het chemische proces oké, ja. De cementformule. Ja. Wat voor cement is het? BI? Ook over cement uit Nederland. Oké, maar heeft het een nummer? Je hebt traditioneel wat wij gebruiken voor huis. B25. Dit is B45. B45. Ja. Panoche, ga bij. Want daar. Bom. Ah, wat waak je er bouw? Zeg? Zeg je de boeien er dan? Bom. Panoche, ga bij. Maar jullie moeten opschieten. Mike Eeman heeft ons gevraagd de tweede al te bouwen op Aruba. Ja. Zij kunnen meer aannemen, ik kan niet meer aannemen. Ik kan geen 30 megawatt meer zetten. Nee? Dus bijvoorbeeld, ik kan hier misschien nog een 10 megawatt plan doen. That's it. Of je kan water pompen. Ja, of water schoonmaken. Dan kan ik meer doen. Maar nu, met de huidige situatie, kan dat niet. Maar ja, kijk, wij doen al 15 jaar windenergie. In het begin, toen de molens aangingen in Aruba, hadden ze blackout. Niemand begreep. Ja. Het heeft te maken met je grid. Ja. Hier is logistiek goed. Een klein probleem, ja. Doe een rondje even. Ja. Hoe moet het blijven? Hoe moet het blijven? Hoe? Ja, is dit al gedaan? Nee, ze moeten het nog afvlakken. Dat moet nog daarop. Ja, dat moet er nog gebeuren, ja. En dan wordt hij nabehandeld. Ja. Morgen en hij wordt nat gehouden deze tijd. Noche, kawai, anda. Anda. Noche, kawai. Senhor, kawai. El fundeshi te pesa aproximadamente 990 ton y tan crana un clip de 40 bout ligero. Tem mais de 377.000 kg de hero em fundeshi que aguenta a turbina.
a job? I'm hired. Você vai aqui despegar com ela aqui? Sim. Bom, chefe. Ok, vamos. Thank you. Boa noite. E televidente manebo mes por mira quanto viento tem aqui na Ana. E agora aqui nós já informamos, donamos boa informação de Mulina di Bientu, para você saber que está boa energia para o futuro. De forma que nós chegamos na final de outra edição de bom programa Rumbo de Nosso Compass. Nós queremos invitar para outra semana, botei mais uma hora, mais dia junto conosco. Até outra semana que Deus quer.